Ja, en we staan hier bij de tweede kandidaten voor vanavond, Jacques en Lutgard. Jacques, hoe heb je de afgelopen weken ervaren? Ja, veel nadenken over de tekst. Dat ik die kan onthouden. Ik ben vaker in Panningen en ik zag dat het hartstikke druk was in jouw zaak. Ja, we hebben personeel aangenomen. Zo druk. Ja, wat moet erop zeggen? Lutgard kijkt heel bedenkelijk. Nee, dat valt wel mee hoor. De tekst had hij er vrij snel in. Ik moet zeggen, nou, de tweede keer ging het wel iets makkelijker dan de eerste keer met oefenen. Nu heeft u nou ervaring en één keer optreden gedaan. Dus nou ja, heel veel ideeën, dat zien jullie dadelijk wel. Dus vorige keer hadden we vuurwerk en nu komen we weer met wat anders. Jacques, ook voor jou hebben we een hele leuke boodschap, ja? Kijk mee. Lieve Jacques, wij staan altijd achter jou. Vanavond toch zeker. Heel veel succes vanavond. En daar sluit ik mijn eigen helemaal bij aan. Dankjewel. Papa en mama, hè? Onze vrienden, Henny en André. Ja, en jouw vrienden ook, hè? Ja, dat bedoel ik. Ja, niks mis mee, hè? Nee, niks mis mee. Even terug naar het oefenen. Ook daar hebben we beelden van. Dus gaat hij maar door en laat niet zweven, want zo is het leven. Reuzenrad komt hij toch door. Hé, maar dat ging best wel lekker, toch? Nou, het begin ging een beetje moeilijk nog. Timing had ik het dan over. Timing, maar ik zou gewoon net al van tevoren vragen van, je moet me wel even helpen. Ja, doe dat ook gewoon lekker, hè? Want dat is alleen maar leuk. De vorige keer was dat ook heel leuk. Ja. En de zaal ging echt los, hè? Ja. Als Lutgard een stukje gezongen heeft en wanneer ik dat in moet zetten. Dat blijft nog wel een beetje eventjes, dat we gaan moeten oefenen. Maar dat gaat lukken, Lutgard? Ja, dan doen we een foefje met de vinger. Ja. Oh, dat? Ja. Met de wijsvinger doen we het dan, foefje. Dus dan, ja. Ja, oké. En we gaan waarschijnlijk weer wat speciaals doen. Hè, laatste keer hadden we confetti. En dan komen we met heel wat anders. Ja. We zeggen het tegen niemand. Zelfs omroep PNM krijg ik het niet te horen. Dus even afwachten. En dat zo in de zaal, gewoon van links naar rechts, hè? Ja, la, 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 ja. Ja, la, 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 ja. Ja, la, la, la. Hier zitten ze klaar met de sjaals, de spandoeken en God weet wat er nog allemaal komt. Hier zijn Jacques en Lutgard met het reuzenraad van Erwin van het Merkkoer. Zo draait het leven. Is heel de nummer. En overal geven. Maar eigenlijk dat klinkt toch bijzonder. Zo best ze gans boven. En zo is ze onder. Dus ze gaat hij maar door. Laat ik genieten. En moet niet vergeten waar ik verloor. Dus ze gaat hij maar door. En laat me zweven. Want zo is het leven. Reuzenrad komt rijdt dan door. Oké, mensen, gaan we eens zoeken, hè? Hey! Ja, la, ja, la, ja. Ja, la, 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 ja. Ja, la, la, la. Reuzenrad, rijd maar door. En laat me zweven. Want zo is het leven. Reuzenrad, komt rijd maar door. Want zo is het leven, reuzenrad, komt rijd maar door. Hatsje!
Zo. Zo. Kom jongens, kom wat dichterbij. Laat hen ook in het beeld verschijnen. Wat heb je nou geregeld? En een danser. Ja. Durf ze. Durf ze dansen. Onno. Ja. Ja. Van Durf boeien ze niet. Oh, die van Dorp, ik moet in het Nederlands praten, hè? Ja. Die van Heldendorp willen ze niet. Daar hebben wij ze maar gepakt. De kruipt wel erg weg, moet ik zeggen. Kom jongens, in beeld, ja, alstublieft. Ja, dus, oké. Dus ze wouden ze niet. Nee. Zeg, hoe ging het? Ik vond het best goed, dacht ik. Hazal? Ja, mijn mening wordt niet gevraagd, maar ik vond het ook beter gaan. Ja, maar ik heb ook veel les gehad. Ik heb van de week een keer gezongen, dus was ik te laat. Te laat! Ja, ik denk, dat moet ik niet meer doen. Is hij strenger geworden? Ja, met de harde hand. Lutgert, hoe ging het? Ja, het ging wat ik net al zei. Het tweede liedje lijkt me wat beter te passen, het Limburgs, sowieso de Limburgse taal. Maar ja, ik vond het eigenlijk heel goed gaan. Ik ga eens even aan Theo vragen, een van de juryleden, hoe hij het vond. Theo. Ja, wat ik al in het begin zei, soms komen er briljantjes bovendrijven en er komt passie naar boven. En dit is puur wat ik bedoelde. Dit is passie, iets willen maken wat mooi is, wat leuk is, waar iedereen van geniet. En dat zijn amateurs. En die krijgen dat voor elkaar. Ik vind het echt geweldig wat jullie gedaan hebben. En wat ik ook mooi vind, en jullie benoemen dat zelf ook al. Ik vind als iemand in zijn dialect kan spreken, dan kan hij meer vanuit zijn hart spelen en spreken. En dat hebben jullie ook gedaan. En dat vind ik echt... Dankjewel. Dankjewel. Nienke, ik kom niet aan jou voorbij. Wat vond jij ervan? Jij Nou, hebt ook weer alles meegemaakt de afgelopen 5-6 weken. Ik vind het hele idee van jullie als duo steeds leuker worden. In het begin dacht ik, nou, weet ik niet. Maar gaandeweg dit hele circus denk ik, ja, goh, waarom niet? Eigenlijk toch? Dat kan er nog wel bij. Reuzenrad, ze denkt meteen aan het circus. Nog iemand personeel erbij en dan kan jij op je zangcarrière gaan. Ik denk het niet. Denk je Ik doe het met. Hey, ik doe mee. Nee, maar Oh, ja. een supergoeie en slimme verdeling ook. Hè? De inzetjes daar hebben jullie gewoon goed over nagedacht. En jullie, wat Tina straks ook al zei bij het vorige optreden, dat zien we bij jullie ook terug. Jullie doen het samen en jullie hebben elkaar nodig. En dat is ook prima. Wat we ook met oefenen zeiden, van die samenwerking. En ik moet af en toe dat contact opzoeken. Dat is toch prima? Dat is toch alleen maar leuk ook voor ons om naar te kijken. Dus jullie hebben het gewoon goed gedaan. Ga het vieren in de green room. Dank u wel. Dankjewel. Ja, en daar komen ze aan. Jacques en Lutgert worden ontvangen hier in de green room. Onder luid applaus, kom erbij. En de achtergronddansers, kom er ook gezellig bij. We hebben het gehad. Voelt dat zo? Ja, zo voelt dat wel een beetje voor mij. Wel een beetje. Ja, maar ik vind je een stuk ontspannender dan de vorige keer. Nou, dat weet ik toch nog niet. Hij zong veel ontspannender. Dus ik vond het prima. Ik vond het echt goed. Even volhouden, dan zit er een hele zangcarrière in. Dan worden de Breurkers vertaan naar een trio. Nee, René komt gewoon terug. Ik ga weg. Daarbij? Nee. Nee. Maar nog wel even doorstomen naar die finale, toch? Nou ja, dat moeten we afwachten, want er zijn een paar hele goede artiesten in de sing-off. Dus ik denk dat het heel spannend wordt. En nou goed, als het niet is, dan is het ook prima. Ik denk dat we een hele mooie tijd hebben gehad. Ja, heel leuk. Goed, als we de finale mogen bereiken, zou het natuurlijk geweldig zijn. Maar goed, we zijn even goed heel tevreden. Ja. En je hebt genoten, toch? Ik heb toch genoten. Ja. Nou, ga nu ook genieten van lekker biertje. Doen we zeker. Zeker, ja. Dankjewel.